Limburg heeft ruimte. Doorbreek de routine en vergader in hogere sferen. Slinger door onontdekte paden naar de juiste flow. Zet koers richting frisse ideeën met sterk teamwork. Ontgin nieuwe mogelijkheden en keer terug naar de basis. Beleef samen hoogtepunten op topniveau. En laat je inspireren met een open blik. Limburg. Ruimte voor zakelijk succes.